na de laatste 30 kilometer daarvan dan begint het te verzuren. En dan denk je van mij hoeft het niet meer. Maar ik doe het nu 8 jaar en ik heb mijn familie de tweede helft altijd aanwezig. En daar fiets je op. Dus dat een beetje emotioneel, maar het kost nog wat. En dan staan ze hier op je te wachten. Kijk. Alsjeblieft, topper! Ik denk dat ze elk moment binnenkomt. Ik heb zo'n handige app op mijn telefoon, kan ik zien waar ze is. Dus ze komt elk moment binnen. En in spanning wachten we af. En deze bloemen voor haar? Ja. En voor de buurvrouw, die fietst ook mee. Woon je met mij fietsen? Nee. Hoe blij ben je hem dan dat je hem hier binnen? Heel blij. Echt wel heel blij. En uw poepetik, hè? Die is er echt heel blij mee. Hoe wordt hij nog verzwaren de rest van de jongen? Nou, vaseline. En vaseline. En het mag een beetje vaseline. Ja, het is ongelooflijk. Die man is zeker wel goed. We hebben vandaag nog niet mee. Je bent de laatste. Hoe viel dat? Ja, blij dat we er zijn. Ja? Ja, Wie het zo zwier? nou vooral lang hè. Wie je hem in de gaten dat je hem de laatste weer. Dan komen nog wat blommendoosje ook wel. Ja, nou best naar voren zeiden ze dat. Toen hebben we nog wel ingehaald, maar toen werden we weer ingehaald. Dus En meisje twaan. ja, de hele tocht. Voor de 3e keer. Ja, ze heeft het volbracht. En ze hier nog een kwartier roer. Dat wordt wel wat meer. De dag is voorbij. Je bent er binnen. Ja, maar zo, nou moeten we nog even aan onszelf denken. Dus ik belangrijk. Wat zie je hem dan wel nog? Nou, ik denk dat ik een glaasje cola neem.